mijn naam is Han Brouwers en de liefde voor auto's begon al toen ik 17, misschien wel 16 jaar was, kocht ik mijn eerste auto. Ik heb eigenlijk niet een specifiek merk waar ik voorkeur voor heb. Het gaat echt om de smell en de taste of the car. Ik ben een gebruiker. Daar wil ik mee omgaan. Ik wil ermee rijden, ik wil evenementen ermee doen. En zo'n ding mag best gebruikt uitzien. De snelheid, de vorm. Ik heb wel eens gezegd van ik kan wel een half uur praten over het kontje van een auto. En vandaar ook in mijn mancave, ik heb hier maar een bank neergezet om naar mijn auto's te kijken. Dat is mijn lol, dat is mijn leven. Ik begon te racen met die dingen. Ik begon ook de lol te zien van de pre-wars, de vooroorlogsauto's. Een tijd geleden heb ik ook de Dutch Winter Sports Car Club met een paar vrienden opgericht. Om die pre-war beleving in Nederland ook wat meer te laten groeien en de racerij. Toen veel gereced, nu een periode gehad dat ik wat meer rallies gedaan heb. Ik moet wel zeggen dat ik de laatste tijd wel steeds meer de Franse auto's ben gaan leuk vinden. Dus Talbolago, ik heb een aantal keren, 4, 5 keer de Milimia met een Talbolago Le Mans race gedaan. Alle grote evenementen, overigens de Carrera Pan-Amerika race, Monaco, de rally van Monte Carlo. Ja, eigenlijk alle leuke spelletjes die je met auto's kunt doen. Dus ik vind, als het maar auto's zijn, dan vind ik het leuk. En mijn kinderen ook, dus ik doe dat samen met mijn kinderen. Hier achter mij staat een Talbolago, een raceauto. Dat is zoals ik vroeger als kind een raceauto tekende. Ja, dat zijn voor mij de mooiste auto's die er zijn. Ik heb altijd gezegd dat ik een keer zo'n ding wil hebben. Ik wil gewoon een keer zo'n monoposto waarin Louis Chiron de eerste Grand Prix van Zandvoort gereden heeft en gewonnen heeft. Dat ding is bloedsnel. Dat ding heb ik mogen en kunnen kopen uit Frankrijk. Is opgebouwd uit onderdelen van de Works-stal van Talbolago zelf. Dus het is niet een auto met een historie. Maar de onderdelen zijn allemaal origineel. De auto is helemaal conform. Hij is net klaar. Job, mijn zoon, die heeft die auto geprepareerd. Dit komende seizoen wil ik daar het circuit maar eens onveilig mee maken. Alleen de instap is al lastig. Je trekt zo'n auto aan. Vroeger zat je er heel strak in. Je had geen gordels. Mensen reden met zo'n mutsje op. En dat ging dan 250 km per uur. Sterker nog, net voor de oorlog, de Duitsers, die gingen al goed over de 300 km per uur met zo'n auto. Deze auto is net na de oorlog. De techniek was nog een beetje gebaseerd op voor de oorlog. Dus ja, geen gordels, geen rolkooi. Je zult begrijpen dat ongelooflijk veel van die coureurs om het leven gekomen zijn in die tijd. Echt een jongensdroom om in zo'n raceauto te rijden. Hier droom ik van 's nachts. Het is fantastisch hoe je ziet in die tijd hoe die techniek vooruit ging. Zo halverwege de jaren 50 begon men met schijfremmen. Dit is allemaal nog trommelremmen. Maar het is allemaal wel een heel stuk beter dan voor de oorlog al. En ik verheug me er echt op om hiermee op het circuit te rijden. Nou, ik kan jullie de motor laten zien. Het is een, zoals ik al zei, een 4,5 liter zescilinder. Dan is netjes de aluminium kap eraf halen. Dan gaan we hem even opzij zetten. Ik vind het ook echt een heel mooi blok om te zien. Er zitten van die dubbele webers op. Er zitten wel wat moderne modificaties op, zoals een extern oliefilter.
Maar dat is wat ik noem slightly different. Deze auto is verder helemaal conform zoals we er toen mee raceten. Het ding is hartstikke licht. Het enige gewicht wat erin zit is die motor en die grote versnellingsbak. En veel olie. Want er zit ook een dry sump systeem in. En waar deze auto's onbekend stonden is de endurance. Dus lange uurs races. Hij heeft er veel op zijn naam. Hij heeft veel gewonnen. En dat is niet omdat dit altijd de snelste auto was. Maar hij kwam altijd over zonder problemen. En kon heel lang rijden zonder te tanken. Deze auto's hebben best veel gewonnen. Zo'n auto, daar kun je, dat zul je niet voorstellen, maar daar kun je gewoon mee driften door de bocht. Ja, en zo werd er mee geraced. Dat waren de mannen van toen en die van nu. Onder andere ik.